Hallo en welkom bij de speluitleg van Chronicles of Light Darkness Falls. In dit spelletje zullen onze Disney-heldinnen het opnemen tegen de duistere schaduwen. Allereerst gaan we het spel klaarzetten en we hebben 4 heldinnen. Nadat we alles een eerste keer hebben gepuncht, kunnen we deze in de gekleurde zakjes stoppen. En we hebben ook verschillende kaarten die horen bij elke heldin. Als ook enkele duisternis- of darkness-kaarten en ook een miniatuur en een spelersbord. Als we bijvoorbeeld een 3-spelerspel klaarzetten en we gaan bijvoorbeeld iets spelen met Lady Marian, dan mogen deze componenten terug in de doos. Nu, wat kunnen die verschillende componenten zijn? Wel, als we eens kijken in het zakje van Violet van de Incredibles, dan zien we een levensmarker die we al op plaats 3 mogen zetten van ons spelersbord. Dus elke held begint natuurlijk met een maximale gezondheid. We hebben 2 dobbelstenen en we hebben een hele hoop tokens. Nu, de meeste van deze tokens, zoals deze allemaal, dat zijn quest tokens. Deze grotere hexagonalen, dat zijn de actiefiches. En deze zijn allemaal schaduwen, oftewel de vijanden specifiek voor die held. Dan hebben we hier nog enkele tokens, allemaal quest markers. Dus wat is ook het eerste dat je eigenlijk het beste doet? Je gaat hier de player aid nemen, voor- en achterkant. En we kiezen een van deze quests. Dan zie je hier onderaan de questen welke verschillende componenten je nodig hebt. Dus hier zien we dat we de 2 zilveren en de gouden sleutel nodig hebben. Dus al de andere questfiches die mogen terug in de zak en die verdwijnen dan uit het spel. De andere quests die mogen ook terug in de doos. En dat doe je dan voor elke held. De schaduwen of de vijanden, die mogen allemaal genomen worden en die worden hier in het zwarte zakje gestopt en geschud. En zo ziet onze situatie er momenteel uit. Dus elke held heeft het maximum aan leven, heeft 4 ontgrendelde krachten en heeft 1 gelokte of vergrendelde kracht. Die kracht die zal zich ontgrendelen wanneer onze quest of onze missie zal volbracht zijn. Je ziet hier ook de 3 missies. Je ziet ook dat hier bij elke missie er een voorbereiding is. Die is bij elke missie anders. Ik zal zo dadelijk op het speelbord wel tonen wat er gebeurt voor elk van deze gekozen quests. Je ziet dat we hier ook de fiches apart hebben gehouden. Elk personage heeft dobbelstenen en ook nog 2 darknesskaarten of duisterniskaarten. Het is nu tijd om ons speelbord samen te stellen of op te bouwen. Het Crystal Castle die hoort er altijd bij. Dan hebben we nog de verschillende locatietiles van onze gekozen helden, van onze niet gekozen held en in dit geval deze van Starlight Lake. Die gaan we uit het spel doen. Die van Starlight Lake ga je er enkel aan toevoegen in een spel met 2 spelers. Dus deze 3 tegels die doen deze keer niet mee. De andere tegels die leggen we samen. We schudden die een beetje en dan gaan we die puzzelgewijs beginnen neerleggen. Ik ga er nu niet voor zorgen dat het Crystal Castle bovenaan ligt. Dus hier hebben we deze tegel. Dan plaatsen we die zo dat deze waterwegen aan elkaar passen. Dus we mogen die niet zo aan elkaar leggen. Als je ziet, past dat niet. Dan hebben we hier de Crystal Castle. Dan hebben we hier deze tegel bijvoorbeeld. Je mag die bijna zo goed als vrij kiezen. Je mag die ook draaien als je eventueel wil. Maar dan is de iconografie niet meer wat ze zou kunnen zijn. En dan de laatste tegel. Die zullen we dan bijvoorbeeld hier nog plaatsen. En dat is dan ons speelbord. Eens dat klaar is, worden alle figuren op de Crystal Castle geplaatst. Ik heb er nu ook ondertussen alle questfiches op geplaatst. We zien ook verschillende soorten wegen. We hebben hier de landwegen en we hebben hier de waterwegen. We hebben hier ook verschillende iconografieën. Dit is een quest of een questenlocatie. Dit is een schurkenlocatie en dit is een haven. Een haven die telt zowel als een landlocatie als een zeelocatie. Wat moet er nu nog gebeuren? Wel, voor elke
locatie met een boef wordt er 1 schaduw uit de zak getrokken en wordt deze ook open op deze locatie geplaatst. Dan gaan we onze stapel Darkness kaarten samenstellen. Deze kaart die we enkel gaan gebruiken voor 2 spelers, die doen we uit het spel als ook de kaart voor Lady Marion. Dus van onze 3 helden en deze ene algemene kaart, die doen we bij elkaar en die beginnen we te schudden. En dan trekken we een aantal kaarten in functie van het aantal spelers. Speel je met 2, dan trek je 5 kaarten. Speel je met 3, dan zijn dit er 6. En speel je met 4 kaarten, dan doen alle 7 kaarten mee. Deze kaart, die we niet weten wat hij is, die gaat gewoon uit het spel. En dit vormt dan een gedekte trekstapel. De eerste kaart die wordt getrokken en de instructies die worden gelezen. Dus verplaats de vortex naar Deep Cove. Dus de vortex is hier. Dan gaan we op zoek naar Deep Cove, die is hier, en die wordt daar verplaatst. Voeg 1 schaduwfiche toe aan beide kleine velden op de Deep Cove tegel. Dus dat betekent dat we weer uit onze trekzak 2 schaduwfiches gaan trekken en deze willekeurig gaan plaatsen op deze locaties. Ziezo. Het actiebord wordt in het midden van de tafel geplaatst. De marker die komt op de locatie in functie van het aantal spelers. Dus we zijn met 3 spelers, dus die wordt dan hier geplaatst. Er wordt ook een leider gekozen en die krijgt dan deze standee. En dan zijn we klaar om het spelletje te beginnen. Nu, wat is het doel van het spel? Allereerst om de quests allemaal te volbrengen, alle schaduwen van het bord te krijgen en de vortex te verslaan. In eerste instantie zal je de vortex eerst verzwakken voordat je ze zal verslaan. En zoals je kan zien hier in het onderste gedeelte van de kaart, zal je dan de acties moeten uitvoeren die hier staan bij het verzwakte gedeelte. Dus op dit ogenblik is hij nog goed sterk en is hij 6 levenspunten waard. De verschillende schaduwen die verhinderen onze helden om bijvoorbeeld deze fiches op te nemen of om verschillende vijanden te verslaan of om gewoon weg te passeren langs de verschillende weggetjes. De leider, dus degene met deze standee, die zal op het einde van de dag beslissen welke acties er allemaal ondernomen worden, maar het is een coöperatief spel, dus er mag steeds overlegd worden. Alle spelers hebben deze 2 soortgelijke fiches, dus plus 2 stappen of plus 2 levenspunten en hier plus 1 en hetzelfde, en hebben ook 2 specifieke fiches voor hun vaardigheden. Het is altijd goed om te overleggen welke vaardigheid zal gebruikt worden. Bijvoorbeeld Violet, die zal met de auto de andere helden meenemen naar een andere locatie en dan wordt die fiche gewoon daar op het actiebord geplaatst. Violet zal dan tot 3 locaties ver, dus 1, 2, 3 bijvoorbeeld, iedereen kunnen meenemen. Dus dat zou bijvoorbeeld 1 actie kunnen zijn. Een verdere actie is dan bijvoorbeeld gewoonweg verder stappen en elke held kan dat dan bijvoorbeeld doen om tot hier te raken. Dus dan moet deze fiche daar ook nog liggen. Zoals je ziet ligt daar een geweeste fiche van Violet en kunnen onze helden nu vechten tegen deze schaduw. Dan worden er uiteraard dobbelstenen gerold. En zoals je ziet heb ik nu al 4 hits. De andere helden die doen dit uiteraard ook. En elke held mag 1 of 2 van zijn dobbelstenen eenmaal herrollen. En dat is al een pak beter. Dus x aantal hits. De schaduw die wordt licht. En Violet die kan nu het token opnemen en kijken of haar quest al voor een stuk vervuld is. Wanneer een held na zijn tweede worp of na zijn reroll eigenlijk schade neemt, dan moet het hartje en desbetreffende stap naar beneden gaan. Wanneer een quest zou vervolledigd zijn, dan gaat deze vergrendelde kracht opengelegd worden en kunnen we die ook gebruiken op het actiebord. Als de vortex in de weg zou zijn, dan kunnen onze helden daar gewoon over bewegen. En zelfs als de vortex hier zou zijn op een andere questlocatie,
kunnen we daar gewoon items opnemen of laten vallen. Dus de vortex geldt in dat opzicht niet als een gewone schaduw. Een belangrijke voorwaarde is dat we de vortex pas kunnen verslaan wanneer alle quests vervuld zijn en alle helden moeten deelnemen aan dat gevecht. In eerste instantie zal de vortex verzwakt worden, en dan zal de vortex waarschijnlijk ergens anders opduiken en pas dan kan je ze effectief verslaan. Wanneer er op het bord 6 acties liggen, is de dag voorbij. Er wordt dan een nieuwe duisterniskaart getrokken, omgedraaid en wat daarop staat wordt gelezen. Dus verplaats de vortex naar Crystal Castle. Voeg een schaduwfiche toe aan een van de kleine tegels. Dus bijvoorbeeld op deze manier. De dobbelstenen die mogen uiteraard van het bord. Alle fiches die gaan terug naar de desbetreffende held. En een nieuwe dag begint, dus we kunnen opnieuw meerdere acties ondernemen. In het geval dat tijdens een strijd het leven van een held tot 0 geraakt, dan zal de teamgezondheid eigenlijk eentje zakken en krijgt onze held opnieuw 1 leven. We verliezen het spel natuurlijk wanneer dit hartje volledig onderaan komt, of wanneer al onze duisterniskaarten open liggen en wanneer we een nieuwe moeten trekken en we kunnen niet. Dus eigenlijk geldt deze stapel ook als een timer. Ziezo, dit was onze speluitleg voor Chronicles of Light Darkness Falls. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker onze geschreven review op spelendreef.be. Bedankt om te kijken.